Lieve mensen, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Wat laat ik in deze video zien? We gaan stempelen en we gaan allerlei oudere stempels gebruiken van mijn ontwerpen. En die geven we allemaal een kerstuitvoering door middel van het mutsje. En het mutsje, de kerstmuts, die komt uit Hedgie 4, de release van Hedgie 4. Deze muts die heb ik speciaal ontworpen om op de hedgies te zetten, de egeltjes. Maar past ook op allerlei andere stempels. En je zult het zo gek niet bedenken, maar je krijgt er erg leuke combinaties mee. Daar gaan we mee aan de slag. Wat heb je nog meer nodig? Nou, om dat figuurtje af te dekken heb je masking tape nodig. Bijvoorbeeld deze van Craft Emotions. Je stempelt het hoedje op de masking tape en dat knip je uit. Ik laat het zo zien hoor. Wat heb ik nog meer? Ik heb Copic markers, die ga ik gebruiken. De Copic sketch, allerlei verschillende kleurtjes. En dat in combinatie met archival, shadow grey en natuurlijk het juiste papier voor de markers. Dit is het markerpapier van Craft Emotions. Laten we gauw aan de slag gaan. Nou, laten we beginnen met al een best wel een vreemde combinatie. En dat is deze van Love Puns 3. Dat is de meloen. Die ga ik gebruiken en daar ga ik een kerstmuts op zetten. Nou, wat heb je nodig dan nog? Is een stempelhulp, wel heel erg fijn. Zodat jouw afbeelding elke keer op de juiste plek komt. Mocht die niet helemaal goed afdrukken. Ik begin met te bepalen waar ik de meloen wil hebben. Ik denk zo'n beetje half in het midden. Kan ik er nog een tekstje bij maken. Een leuke achtergrond. Dus als hij zo schuin komt, dan denk ik dat hier wel leuk is om de muts op te doen. Dus die ruimte heb ik dan nodig. Deze halen we er even weg. Die muts mag blijven zitten. Die gaan we dan instempelen, ininkten. Met de archival. Even buiten beeld. Ik heb hem even lichtjes ingestempeld. En dat is al voldoende bij deze. Oké. Nu gaan we met de masking tape. Dus ik heb op dit tape, daar heb ik de afdruk nog een keertje gedaan van de muts. Die heb ik vervolgens uitgeknipt. Je ziet dat ik hem al een paar keer heb gebruikt. Hij blijft best nog wel lang plakken. En anders maak je even een nieuwe. Zo. Daar plak je de afbeelding mee af. Dan komt de meloen. Die komt er zo meteen achter. Nou, laten we zeggen, zijn oogjes vrij. Zoiets. Klein beetje. Ja. Nou, zo. Laten we het zo doen. Oké, die muts weg natuurlijk. Vergeet ik de muts eraf te halen. Muts weg. De meloen erop. Ininten. Die blijven zitten. En afdrukken. Nou, zo zie je, nog niet helemaal goed gelukt. Gaan we het nog een keer doen. Aandrukken. En hij is gelukt. En de muts zit er bovenop. Zie je? Nu gaan we hem inkleuren. Voor het groen van de meloen gebruik ik deze kleurtjes. Vervolgens hebben we het rood van de meloen. En natuurlijk ook de muts. En daar heb ik deze kleurtjes voor. Dan heeft hij nog het wit van het bont. En dat moet natuurlijk ook een wat schaduwval hebben. En daar gebruik ik de lichtblauw en de lichtgrijs voor. Nou, laten we even beginnen met het groen. Ik begin met de lichte kleur. Even kijken, dit is het groen. Kun je het zien? Misschien moet ik hem er even afhalen. Even inzoomen.
heb ik hier aangezet. Je ziet dat het grijs van de stempelinkt een beetje oplost met de alcoholmakers. En dat geeft niks, want dat vind ik niet erg. Dat vind ik juist heel fijn. Dan blijft alles wat zacht van kleur. De donkere kleur daaronder. Een beetje uitgeschoten zie ik. Even de gum zeg maar. Dat is de kleurloze. Nummertje 0. Even gummen. Zo. Dan de donkere kleur daaronder. Daar is nog een beetje nat, dus pas op dat hij niet gaat vloeien. Zo. Dan weer naar één kleurtje lichter. Dan gaan we de kleur een beetje mengen. Door er nog een keer overheen te gaan. Nou, dan hebben we al van donker naar licht. Dan komen we vervolgens bij de meloen. Ik heb eigenlijk ook nog een beetje lichtgeel nodig. Dus ik gebruik ook nog even deze erbij. Want hier tussen zit ook nog een beetje geel, zeg maar. Dat hele lichte groen. Een beetje naar geel. Dan de hele lichte kleur roze. En even kijken, zijn mondje. Een beetje licht. En ook daarboven is het wat licht, want daar valt het licht op, zeg maar. En een klein beetje effect geven bij de oogjes. Vervolgens gaan we naar het rood. Even uitkijken voor de muts. Zo. Om de oogjes heen. Hieronder mag het ook wat donkerder worden. Je ziet de kopjes geven lekker veel kleur af. Het kleurt ook altijd zo fijn. Dat maken we even dicht. Nou, we hebben best wel een harde kleur hieronder. En een best een lichte kleur daar tegenover. Dus gaan we eens kijken of we nog een beetje kunnen blenden met een wat donkerder roze. Om de overgang wat vloeiender te maken. Zo. Zometeen gaan we ook nog even de pitjes zwart maken. Zo. Nog wat lichtroze om het een beetje aan elkaar te verbinden. Dat komt er dan onder. Zo. Zo krijgt hij al een beetje vorm. Ik denk dat het nog wel leuk is om een beetje rode wangetjes te maken aan deze kant. Hier hebben we dat al. Komt hier nog wat aan rood. En weer met het donkerroze. Donkere durre roze. Want zo donker is hij natuurlijk niet.
gaan we het een beetje aan elkaar maken zo. Nou, dat is een heel eind de meloen. Nog een klein detail aan de onderkant even wat donkerder. Voor een beetje meer schaduw. Zo. Dan ga ik verder met de muts. Wat ga ik eerst doen? Ik ga eerst het wit doen. Het wit heeft natuurlijk ook een beetje schaduw. Heel licht maar. Bolletje aan de onderkant. En de muts hier aan de onderkant. En een beetje aan de bovenkant om de bolling weer te geven. Omdat hij wit is, werk ik ook met blauw. Dat geeft een wat frissere kleur. Zo. Het rood. Even kijken. Ik denk dat hier zo'n beetje een vouw zit. Dus die is wat lichter. En hier misschien ook. Zet ik dat op met de roze. En de rest mag rood worden. Zo. Het is wel een heel gekke muts zo, hè? Komt goed hoor. We gaan het eventjes blenden met elkaar. Dus we hebben het licht. Van waar het licht op komt, zeg maar. De lichte kleur. Die hebben we open gelaten. Nu gaan we de overgang een beetje maken. En natuurlijk hebben we ook de schaduw. Dus we hebben 3 kleuren. Licht voor de lichtinval. De basiskleur is rood. Hieronder zit een beetje een schaduw van zijn bolletje. Ja, hier denk ik ook. Het licht komt van boven zo. Dus hier zit ook wat schaduw. Ik geef met de schaduw aan de zijkant aan dat de muts een beetje rond is. Maar hier is dat licht opgevallen. Dus ik wil hier net doen of hier zo'n vouwtje zit. En hier hetzelfde. Aan de zijkant. Hierachter dat fluffy. Het ligt natuurlijk bovenop. Dus hier is ook een beetje schaduw. En hier aan de zijkant. Om het geheel weer te verbinden, nemen we de middenkleur weer. En gaan we die overgangen wat zachter maken. Dat zijn de kleurtjes van de Copic. Nu even de fineliner erbij pakken. Om de oogjes en de pitjes aan te zetten. Even zoeken hoor. De fineliner, oftewel de multiliner. Dit is nummertje punt 3. En dan gaan we de oogjes eventjes. Oogjes zijn ook een soort van pietjes. En dan hebben we hier zijn mondje. En hier een beetje de schaduw. Zo, en dan hebben we hier een pitje. Allemaal pitjes, je ziet ze nog heel licht. Het is een beetje verdwenen onder het kleuren. Hier is zo'n licht inval. De glans van zijn oogje. Dan mocht het niet lukken dat je het open laat. Wat aan deze kant dus niet is gelukt. Pakken we even een witte pen. En dan zetten we hem even aan.
Dit is een gelpen. Die heb je van allerlei verschillende merken. Zo. Nou wil ik eigenlijk de muts, de haartjes, die zijn natuurlijk lichtgrijs van de stempelinkt. Maar ik wil hem ook eventjes ja, wel aanzetten, maar niet helemaal zwart maken. Ik ga even zoeken naar mijn potloodje. Zo lekker voorbereid. Nou, ik kon even zo gauw die potlood niet vinden. Ik wilde zo'n dunne gebruiken, maar deze kan ook. Dit is nog wat er over is van mijn Progresso aquarelpotlood. Het gaat een beetje om het puntje. En die geven we dan even op deze manier de fluffy accentjes van de haartjes. Dat kan natuurlijk ook met zwart. Maar dat vind ik dan te hard, dat vind ik dan jammer. Dat kan je nog eventjes aanzetten. Deze. En als je wil, moet die natuurlijk ook ergens een beetje opstaan. En op deze manier kan je wat schaduw geven. Zo, dat is de meloen. De meloen met de kerstmis. Ik ga nog eventjes verder. En ik ga nog wat verrassende combinaties laten zien. Kom ik zo bij je terug. Alvorens ik de rest laat zien, wil ik eventjes een achtergrondje erbij maken. Ik heb de stempel al ingekleurd. En wat heb ik gebruikt? Ik heb de stempel van Bernie 2 gebruikt. Deze meneer. Zonder het vogeltje. Want dat heb ik gedaan op zijn hand. Op zijn hand heb ik een plantenpot gestempeld. In combinatie met de dennenboom en de kerstballen. En dan weer met natuurlijk de muts op. Nou, wat krijg je dan met die gekke combinatie? Dan krijg je deze. Dus een Bernie figuurtje met een kerstmuts op. En dan de pot met de kerstboom en de kerstballen. Nou, dat is natuurlijk een witte achtergrond. Je kunt er ook voor kiezen om van tevoren een achtergrond te maken. Daar overheen te stempelen. Of eventueel je stempelafdruk op een apart vel uitknippen en weer opplakken. Ik doe het eventjes zo. Het is een vrij snelle uitvoering. Ik gebruik oxide. Dit is T-dye. In combinatie met oxide Vintage Photo. De Blender Tools. En ik ga uiteindelijk ook gebruiken, ik weet niet of die nog leverbaar is, maar veel mensen hebben hem misschien vast in de kast. Van Christmas Cards 1 ga ik dit stempeltje gebruiken met een ster. En die heb ik op het gemak even gestempeld of geplakt op zo'n stempel acrylblokje. En dit is de kleur van deze stempel die daar ga gebruiken. Die muts die hebben jullie gezien. Die leg ik even opzij. Ik begin eerst heel licht met de T-dye. Die gaat even opzij. Je kunt op zo'n platform altijd eventjes kijken, zo'n glasplaat, hoe dat hier uitkomt. We zetten hem heel voorzichtig op.
Dat heb ik eventjes versneld opgenomen. Nu gaan we verder met de donkere kleur. En die brengen we aan in de randjes. Dat is hem dan. Dus we hebben twee kleuren opgezet. De lichte en de donkere. Die hoort er niet bij. Even weer de glasplaat een beetje schoonmaken. Nou ga ik de sterretjes stempelen. Dit is een klein stempelkussentje van Archival, ook watervast. Dus mocht je nog een andere techniek daaroverheen toepassen, dan blijft dit zitten. En die stempel je zo willekeurig als een achtergrondje over het papier heen laten lopen. En zo heb je heel snel een grappig achtergrondje gemaakt. Ik laat je ook even de andere figuurtjes zien zoals ik al zei. En die zijn al helemaal klaar. Ik heb bijvoorbeeld met Jungle 2, daar heb ik het aapje, de orang-oetang, gebruikt. En dat is deze geworden. Met de kerstmuts op. En de achtergrondtechniek zoals ik je liet zien bij deze. Het aapje. Dan heb ik van de Bugs & Flowers 2 deze grote bloem gebruikt. In kerstsfeer ziet hij er dan zo uit. Met ook een kerstmuts op en dezelfde achtergrond. Dat is die. Dan heb ik de haai gebruikt. Deze is bijvoorbeeld leuk van bijvoorbeeld het jaartal erin te zetten, dat hij het opeet. Nou, dat idee had ik dan bij deze. En dat is deze geworden. Waar ik heb laten zien dat je eerst de muts stempelt bij dit soort technieken. Dan zit dus de bloem achter de muts. Die stempel je dan eerst. Alles wat vooraan komt stempel je eerst. En bij deze vis is het geval dat de vis met zijn bek vooraan zit. Dus die komt eerst. En zijn muts zit verder op zijn bolletje. Dus die komt daarna. Dus ik had de eerste vis gestempeld. Dan heb ik die dan weer afgeplakt. Zie je hier nog een stukje zo. Zijn oogje. Had ik afgeplakt. En daar heb ik dan weer de muts overheen gestempeld. Dat is de haai. Dan heb ik natuurlijk de meloen. Die had ik al laten zien. Dat is van Love Punch 3. De meloen met zijn kerstmuts op ook. En die ziet er dan zo uit met de achtergrond erbij. En dat is die. Dat zijn er best wel behoorlijk wat al. Dan heb ik ook van Love Punch, maar dan de nummer 2, heb ik de bij gebruikt met bijbehorende stippenlijm. Dat is deze leukert geworden. Met ook de kerstmuts op.
Zoals je ziet heb ik best wel aandacht besteed aan de muts. Hij kan op echt heel veel figuurtjes die je misschien al hebt liggen. En nou, de meeste rare misschien, dat is deze. Dat is Summer Fun. En Summer Fun bestaat allemaal uit zomerartikelen. IJsjes, maar ja, die smelten natuurlijk heel snel in de zomer. Dus waarom niet een ijsje in de winter? Dus in plaats van het softijs, hierbij de muts. Ik heb er bewust geen tekst erbij gezet. Je kunt natuurlijk hilarische teksten erbij verzinnen. Het ging me nu even over de figuurtjes. Zodat je een beetje een idee hebt dat je welke stempel je ook gebruikt. Wil je een beetje humor, dan kun je natuurlijk met iedere stempel een kerstmuts combineren. En dan heb je een leuke kerststempel. Hier heb ik dus de sterretjes gebruikt van de Christmas Cars. Deze. Maar eigenlijk heeft elke serie wel een klein doedelstempeltje. Hier zijn bijvoorbeeld de hartjes. Hier heb je de visgraatjes. Bijna iedere stempel die heeft wel een leuk figuurtje als achtergrond. En dan kun je zo een leuke achtergrond maken met combinatie Distress inkt, eventueel een kleurtje als stempel inkt. Hoe leuk is dat? Nou, hierbij de kerstmutsen serie met al mijn wat oudere stempels. Ik hoop dat je er ook leuk mee aan de slag kan. Ik bedank je voor het kijken. En dan wens ik je heel veel plezier en vast een hele fijne kerst. Het duurt nog eventjes, maar wellicht kijk je de video later. En dan wens ik je heel veel plezier. Groetjes!